Het is 7 minuten over 8:30 op de zonovergoten woensdagochtend 9 juni 2021 en je luistert naar Slam. Het is vandaag een bijzondere dag, want precies 87 jaar geleden maakte de wereld kennis met Donald Duck in zijn eerste speelfilm The Wise Little Hen. En daar moeten we even bij stilstaan. Dit is Early Birds met Martijn Lagrouw. Want ik heb een hele bijzondere man aan de telefoon, Bob van der Hoven namelijk. Bob, goedemorgen. Goedemorgen Martijn, hi. Ja, als er iemand is wiens leven een klein beetje gedomineerd wordt door de familie Duck, dan is het jouw leven wel, denk ik, of niet? Nou, die eend heeft absoluut invloed op mij gehad. En dan vooral drie van zijn familieleden. Exact, want wat ik zo mooi vind, en ik vind het echt een eer dat ik jou een keer aan de telefoon heb, want ja, ik hoor je ontzettend vaak, maar ik ken je eigenlijk helemaal niet. Maar jij bent de stemacteur die de stemmen van Kwik, Kwek en Kwak doet in de Nederlandse versie. Van DuckTales ja. Met name. Ja, nou om heel precies te zijn in de oorspronkelijke DuckTales-serie. Ja. Die eind jaren 80 is gemaakt, begin jaren 90. Maar de eerlijkheid gebiedt om te zeggen dat er een nieuwe DuckTales-serie is die ook op Disney Plus te zien is. En daar zijn andere stemacteurs die dat doen. En die doen het ook hartstikke leuk. Oké, maar in jouw tijd, jij was de stem van alle drie die neefjes, hè? Ik heb ze alle drie gedaan. Ja, dat klopt. Deze vraag krijg je natuurlijk heel vaak. En dat realiseer ik me, maar ik ga hem toch stellen. Stel nou dat de neefjes oom Donald zouden willen feliciteren met zijn jubileum. Hoe zou dat klinken? Nou, dan vraag ik Kwek even erbij. Want ja? Dat is de woordvoerder van die drie. Die Kwek het meeste namelijk. Kwek, kun je even komen? Even Martijn, ja? Ja? Dus hoe feliciteer jij je oom Donald? Hallo kwakers, een duiveld. Je bent 87 jaar oud. Nou, dat kun je helemaal niet zien. Want je ziet er nog 87 jaar precies hetzelfde uit. Dus gefeliciteerd. Oh, wat heerlijk. Dankjewel, Kijk. Oh, wat geweldig. Wat geweldig. Ik ben in één keer weer in mijn jeugd. Maar je kunt het ook gewoon zo in één keer oproepen dus. Dat kost je eigenlijk geen moeite. Ja, ik vind nog wel eens wat witte veertjes in me onderbroek. Op de een of andere manier zitten ze nog steeds in me, die beestjes. Dat, ja. Nou ben je bent zeker niet blijven hangen bij de familie Duck. Want je hebt ook Stitch van Lilo en Stitch heb je gedaan. E.T. in E.T. Dat kun je ook prima op je cv zetten natuurlijk. Dobby in Harry Potter zag ik. Dr. Doofenshmirtz in Phineas en Ferb. Wat ik ook een fantastische serie vind. Word jij nooit in de supermarkt aangesproken met meneer, mag ik u wat vragen? Klopt het dat u Dr. Doofenshmirtz uit Phineas en Ferb bent? Ja, ik zat een keer te eten in Eindhoven. En toen begonnen er twee jonge mensen een beetje om mijn tafeltje heen te draaien. Ja. En mogen we wat vragen? En, ja, we hebben namelijk vanmiddag thuis hebben allemaal liedjes uit Phineas en Ferb zitten zingen. En we hebben filmpjes zitten kijken op internet. En, ja. Ja, we zagen u zitten en we hadden het idee dat we uw gezicht hadden. Bent u... Nou, die kinderen hadden natuurlijk een dag van hun leven. Ja, die, nou, kinderen, ze waren begin 20. Oh. Maar dat was hartstikke leuk. Ja, wat zeker. Was dit soort dingen gebeuren. En ja, ik kreeg ook toch regelmatig fanmail. En ja, mijn gewone spreekstem, die wordt nog het meeste herkend. En dat komt natuurlijk weer door Railway. Ja, nou, ik ben blij dat je daarover begint, Bob. Want dat is een andere guilty pleasure van me. Dat vind ik ook zo heerlijk. Nee, maar dat meen ik echt. Ik vind dat heerlijk om naar te kijken. Dat vind ik. Maar dat ligt ook met name. Natuurlijk, de beelden zijn prachtig. Maar het ligt met name aan de manier waarop jij het aan elkaar praat. Het is één groot zenmoment voor mij. Dat meen ik echt. Ja. Ik vind dat heerlijk. Ja, dat is het zeker. En ik had zelf de misvatting, en met mij waarschijnlijk meer mensen, dat het een programma is wat een wat ouder publiek trekt. Niks is minder waar. Nee. Er zijn heel veel jonge mensen die dat juist ontzettend chill vinden. Dat ze gewoon eens even onderuit kunnen zakken op de bank. En lekker kunnen wegdoezelen bij Railway. Precies. Overigens, het programma bestaat dit jaar 25 jaar. Oh, dat is een mooi jubileum. Wat ook erg leuk is om te melden. Ik mag binnenkort mee op reis. Nee, joh. Ook vanwege het jubileum. Dus ik ga gewoon mee naar het buitenland om dan zelf te aanschouwen hoe dat eraan toe gaat. ga je dan ook live daar in zo'n coupé je voice-over zitten opnemen? Ik ben wel van plan om een making-of te gaan maken, want ik ben redelijk handig met camera's. Ja. Dus ik ga daar gewoon lekker achter die crew aanschokken en ga filmen hoe ze werken, want dat is natuurlijk hartstikke leuk om te zien. Nou, als fan van het programma zeg ik kan niet wachten.
Nou, mooi om te weten. Goed om te weten, Martijn. Bob, ik vind het hartstikke leuk om je even gesproken te hebben. En wil je van mij de groeten aan Kwek doen en hem bedanken voor zijn cameo van net? En, ja, hij zal weer met zijn broers aan het spelen, maar ik zal het zo even tegen. Uitstekend. Hey, dankjewel voor je tijd en een fijne dag vandaag. Jij ook, Martijn. Fijne dag. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Ja.